Vandaag bij mij in de vleugel het jonge muzikale talent Sophie Schreurs. En mijn speciale gast, hij begon ooit bij Omroep Venlo. Is inmiddels presentator van programma's als Rambam. Beste singer-songwriter van Nederland. Ja, zijn uiting van Lex komt veelvuldig bij Giel op 3FM voorbij. Lex Uiting, welkom bij Lef. Dankjewel, Suzanne. Hey Lex, leuk dat je er bent. Ik ben er graag. Nou, dat is mooi om te horen. Lex, 10 jaar geleden begon je carrière al in Hilversum. Je bent pas 29 jaar, dus je ging ooit als manneke van 19 die kant uit. Is het pure brutaliteit om daar dan te gaan solliciteren? Nou ja, ik denk dat het gedeeltelijk brutaliteit is. Want je bent wel een beetje een straatschoffie, hè? Tenminste, die mentaliteit, hè? Die straatschoffies. Nou ja, ik kom uit Blierik, dus ja, dan is het per definitie al een... nee, ja, god, het is ook wel geluk om daar dan net tussen te vallen. Maar ik denk dat je ook wel een beetje zoiets moet hebben van... Oké, ik wil dit en ik probeer dit. En dus ook wel iets van brutaliteit. Ja. Concurrentie is dan enorm. Hoe gaat zo'n procedure in gang? Want je komt daar als broekje binnen en dan? Ja, ik zat in een opleidingstraject van BNN. Die hadden 10 mensen in het radioklasje en 10 mensen in het televisieklasje. Ik zat in het radioklasje en dan krijg je een jaar lang de tijd om met z'n tienen dingen te maken, reportages te verzinnen. En uiteindelijk mochten er 3 mensen blijven en daar was ik er eentje van. Ja, mooi. Suzanne, wat heb je voor ons uitgekozen deze keer? Een wals van Chopin. Altijd een soort van magisch minuutje. Thanks. Waarom deze keuze? Nou, Chopin was helemaal niet brutaal. Hij was heel introvert en durfde helemaal niet voor het concert te spelen. Dus radio was voor hem echt een horror geweest. Waarom deze keus? Chopin zat wel heel graag in de moderne kroeg. En dan speelde hij van allerlei walsen, maar dan wel in stijl. En dit is één van die walsen. En dan wilde hij ook dat de tijd stil stond. Dan maakte hij een wals en dan weet je niet meer hoe laat het is. En dan staat de tijd stil. Ja. Het is altijd bijzonder om Chopin te spelen. Ja, Chopin praatte niet, maar die praatte alleen maar door de muziek en de piano. Dus piano puur. Lex, wat denk je dan? Had ik ook maar ooit piano gestudeerd? Nee, ik denk dan ken ik hem ook oefenen op een broerlof of zo. Ben je intuur? Jawel, als je dat zegt. Ja, te gek. Kijk uit, hè. Lex gaat altijd meteen vrouwen in. Je moet altijd Oei. heel erg voor Zal best oppassen. mee. Hey Lex, inmiddels zit je 10 jaar in Hilversum, maar het begon natuurlijk ooit allemaal hier in dat Venlose. Ja. Je komt ook in een muzikale familie? Ja, zeker. Want jouw vader was ook altijd voorzitter van Fortissimo in Venlo. En daar Klopt. heb jij ook gespeeld. Ja, Ja. trombone, ja. Was het zo'n verplichting van ik moet dat orkest in? Want Nee, helemaal niet. Nee. Ik vond het oprecht heel leuk en ik oefende ook heel hard. En ik had dan 1 uur per week les en dan ging ik elke dag ook dat thuis oefenen. Dus nee, het was echt eerste liefde of zo, ja. Ja, natuurlijk wel, doordat mijn ouders helemaal in die wereld zaten en zitten, gaat het iets gemakkelijker, maar het was geen moedje. Oké, het heeft nooit zo gevoeld in ieder geval. Nee. En je zat daar samen met je broer, Dick, Ja, die deed het slagwerk. dit slagwerk. Uiteindelijk zijn jullie ook met Dick en jij zijn ook een bandje begonnen, Zuma. Ja. Hè? Is dat daar uit die Fortissimo-familie geboren, zou ik maar zeggen? Ja, wel een beetje, want Dick en ik zaten dan in het orkest en Anton, onze bassist, die was op een gegeven moment de tambourmeter met zo'n stok. En
Nee, die jongens van Zuma die speelden ook dan vaak als combootje binnen het harmonieorkest. Dus het is daar wel een beetje ontstaan, ja. Ja. Uiteindelijk is dat bandje ook weer gestopt natuurlijk. Waarom is dat bandje gestopt? Want jullie hadden wel succes. Jullie speelden de hele provincie, dus dat was... Ja, het was leuk en het was nog niet op. Maar ik zat in Amsterdam en de jongens zaten allemaal in het zuiden. En ik kon dus vaak moeilijker repeteren of voor optredens terugkomen of weet ik wat. Maar tegelijkertijd was ik wel de grootste kaarttrekker of zo. Ja. Dus ik had de meeste ambities, maar ik moest het dan... Het conflicteerde ook Ja. met je werk. Ja, ook dat. En als je heel hard wil, maar er ook vaak niet kunt zijn, ja, dat Ja. is moeilijk. En toen hebben we maar besloten om, ja, dan kun je maar beter net iets te vroeg stoppen. Als iedereen het nog leuk vindt, Ja. dan dat je veel te lang doorgaat. Je speelde dus trombone. Wanneer heb je eigenlijk ontdekt dat zingen ook iets van jou was? Oh ja, nou ja, bij Zuma ben ik begonnen te zingen. Maar daar is een fase voor geweest, want... Ja, maar dat was echt een fase dat ik gewoon met een schoolvriendje André Hazes stond te zingen op de... Niks Fred- mis mee. Nee, zeker niks meer. Nee, André Hazes is een held. Maar echt vooraf, ja, daar ging niet echt iets, daar ging geen zanglessen aan vooraf of een hele grote zangambitie of zo, nee. We gaan nu in ieder geval genieten van Sophie Schreurs, winnaar van de eerste divisie van het LBM finale Jonge Solisten. Ja, ik ben Sophie. Ik speel klarinet al ongeveer 8,5 jaar en ik speel bij de Koninklijke Harmonie van Horst. Ja, ik vind het wel leuk om ergens naartoe te werken, om voor de les ergens voor te oefenen en dan zichzelf laten zien in het publiek. En ja, dich laten beoordelen door een jury. Ja, want ik zat eerst bij een andere harmonie en via mijn lerares en iemand waar ik veel mee samenspeelde, die zaten bij de Harmonie van Horst en zo ben ik daar eigenlijk terechtgekomen. Ja, ze zitten niet bij de Harmonie van Horst, maar mijn zusje en broertje en mam spelen ook allemaal. Ja, ik vind het hartstikke leuk om samen muziek te maken en samen naar iets toe te werken.
prachtig spul, Sophie. Toen ik bij de finale was van de jonge solisten, toen jij gewonnen hebt, toen zat ik in de zaal. Dat was ook hier in de Maaspoort. En toen dacht ik, toen je klaar was met spelen, het kan niet anders dan dat deze dame wint. Had je dat gevoel zelf ook? Nee, helemaal niet. Nee, ja, ik kende een aantal van degenen die ook meespeelden in de finale. En ik wist dat die ook ontzettend goed waren. Dus ik was er totaal niet van uitgegaan, nee. Echt niet? Nou, er gebeurde gewoon iets. Jij kwam op en jij speelde. Dat was gewoon bijzonder. Ja, ja, dankjewel. Ja, ja, dat moest ik je Ja. toch even zeggen, want dat vond ik een... dat is me gewoon echt bijgebleven van die finale. Bij welke harmonie speel je? Ik speel nu bij de Harmonie van Horst en sinds kort ook in Torren. Het zit school. En waarom speel je ook in Torren? Ja, het is... Veel te veel allemaal. nee, ik vind het hartstikke leuk. Ja, het is echt een heel goede harmonie. En ja, ik ken de mensen die daarbij speelden ook. En ik had ze vaker gehoord en het leek me ja, echt heel leuk om daar ook bij te spelen. Maar je hebt in Torren de geiten en de bokken, hè? Ja, En waar zit je nu ik bij? speel bij de geiten. Dus dat zijn je vrienden, hè? Want dan heb je ruzie met de bokken, hè? Dat is, of is het niet meer zo heftig als Het vroeger? valt mee hoor. Ah, oké, mooi. Hoeveel studeer je nu per dag? Ik probeer iedere dag 2 uur te spelen. Maar ja, ik studeer in Amsterdam, dus ik moet veel reizen. Ik reis 3 dagen in de week op en neer, dus dan ben ik vaak laat thuis. Ja. Ja, dat is wel lastig soms. Wat voor opleiding doe je? Ik doe vooropleiding van het conservatorium. Opleiding. En nu zit je op de middelbare school. Wat doe je daar? Nee, ik heb vorig jaar eindexamen gedaan en nu ga ik dus 3 dagen in de week naar Amsterdam. En je wil uiteindelijk ook echt daar je beroep van gaan maken? Ja, ik wil dan komend jaar weer auditie gaan doen en dan hoop ik dat ik dan in het eerste jaar mag beginnen. Je hebt nooit aan getwijfeld voor een andere keuze te maken? Jawel, heel lang. Want het is, ja, ik denk dat iedereen het wel weet dat het ontzettend moeilijk is om in de muziek een baan te vinden. Maar als je het echt datgene is wat je leuk vindt om te doen, dan... Als je daar het meest gelukkig van bent, moet je dat doen. Dan denk ik dat je dat moet Vaak doen. zijn het ook ouders, hè, die zeggen dan van... Oh man, kind, Ja. waar begin je aan? Wat zeiden jouw ouders? Nou ja, zij vinden dat alleen maar leuk. Ze stimuleren het ook wel. En ja, mam heeft ook altijd piano gespeeld. Dus ja, Dus ze die vindt begreep het ook dat heel altijd, goed. leuk. Ja, ja. Je hebt je vandaag voor het eerst gemusiceerd, denk ik, met zo'n prachtig strijkensemble erbij. Met Ja. Suzanne aan de vleugel. Hoe is dat dan? Want dat is weer een hele andere beleving. Ja, het is echt ontzettend leuk. Ja, ze spelen fantastisch. Dus Ja. het is super leuk om mee samen te mogen spelen. Lex, als jij jou hoort spelen, wat denk je dan, joh? Van, goh, ik had die trombone nooit weg moeten leggen. Ik vind dat wel zonde, ja, dat ik dat niet meer doe. Als ik hoor van ja, 2 uur per dag studeren en bij 27 harmonieorkesten zitten tegelijkertijd. Alleen in het weekend. Ja, dat is echt... nee, ik vind het waanzinnig tof als je echt het talent hebt, dat je er dan ook gewoon voor gaat. En ja, dan zou ik me niet laten leiden door moeilijke banen vinden. Of als dat je passie is, dan... Want dat is eigenlijk wat jij ook hebt. Want in principe zit jij ook in een wereld die gewoon heel moeilijk is om daar vol in het werk te zijn. Ja, dit is niet het meest veilige Nee. om te kiezen. Maar ja, dat is de muziek natuurlijk ook niet. Nee. Maar Denk je daar dan niet over na? Dat je denkt van, ik wil dit gewoon doen en dat vind ik belangrijk? ja, Ja. ik denk daar niet over na van, oh ja, Van, ik moet in het kader van zekerheid... nee. Nee. Ik heb nog geen hypotheek, nog geen vrouw, nog geen kinderen. En, Nou, heb ik geen vrouw, daar komen we dadelijk nog op terug. Ja. Sophie, zou je ook zo kunnen leven dat je denkt van, ik wil gewoon altijd de liefde op muziek voorop? Dat vind ik het belangrijkste. Ja, ik vind het hartstikke leuk om te doen. Dus zolang het kan, ja. Dan moet je dat doen. En ik Ja. vind ook dat je het je talent verplicht bent, want als je zo mooi kunt spelen. mag ik nog één vraag Dan kun stellen? je, Seb? ja, tuurlijk, zeker Lex. Als jij begint in Zevenum en nu naar Horst en dan ook nog een beetje freelancen in Torren. Horen? Torren. Torren, Torren. Is het dan zo dat onderling voor frictie zorgt? Of dat de voorzitter van Horen zegt, joh, maar dat moest dan bij ons. En dan zegt Zevenum, ja, maar dat is bij ons begonnen. Ja, ik speel niet meer in Zevenum, alleen Horst en in Torren. Ja. Maar ja, het overlapt wel soms. En ja, ik heb wel zoiets van eigen vereniging gaat voor, dus dan kies Oké. ik wel voor Horst. Ja. Ook al kun je met die andere vereniging vele moeilijkere, betere, grotere concerten misschien wel doen. Ja, misschien wel tot nu toe viel het allemaal wel mee, omdat ik nu net in Torren zit. Maar Ja. ja, in principe gaat wel de eigen vereniging voor, vind ik. We gaan nu genieten van Milonga sin Palabras van Piazzolla, gebracht door het strijktrio van de Philharmonie Zuid-Nederland.
Ja, prachtige muziek van Piazzolla, maar natuurlijk ook een fantastisch strijktrio. Of niet, Suzanne? Ja, een stralende viool. Echt complimenten voor het strijktrio. Functioneert ook precies als een strijktrio. Dus de solist, die melodie als een stralende boog speelt. De altviool in het midden, de brug, de drager. Tussen de melodie en de bas. En dan een zeer virtuoze cello-melodie. Die doet denken ook aan Johann Sebastian Bach. De mooiste stukken die geschreven zijn voor cello ooit. Van de cello-suites van Bach. En dan die eerste lijn, die komt steeds terug. En een beetje in dezelfde stijl hoor je dat dan ook nu bij Piazzolla. En dat is natuurlijk 20e eeuwse muziek en niet barokmuziek. En dan opeens hoor je de straat in Argentinië en die dans. Jam, patatatam. En dan al die stijlen door elkaar. Jam, patatatam. Even dal, hè? Dat is wel passie, hè? Ja. Zeker. Ja, ja, mooi. Nee, dat is echt ontroerend. Dankjewel. Lex Uiting, 29 jaar. Als je dadelijk 40 jaar bent, waar ben je dan? Waar wil je zijn? Wat is je doel? Waar wil je naartoe? Je hebt al een grote carrière, vergeet dat niet, hè? Dank. Nee, ja goed, dat kan voor hetzelfde geld gewoon in Zevenum zien op een boerderieke. Ik zou ook terug naar Limburg willen of kunnen gaan. Maar als het daar nog eventjes leuk is, dan vind ik het top om daar nog eventjes te blijven. Maar Jij hebt toch ook doelen daar? Je maakt zo mooie dingen. Daar denk jij ook over na. ja, maar niet op die lange termijn. Ik denk nu wel van, het komend jaar zou het leuk zijn om. Maar ik denk niet over 3 jaar en over 5 jaar en over 10 jaar. Oké, wat zou het leuk zijn om het komend jaar te gaan doen? Nou, ik zou het heel spannend vinden om zelf een radioprogramma te gaan maken. Op 3FM bijvoorbeeld. Of En zijn die kansen er, Lex? Of is dat echt te groot gedacht? Nee, die kansen zijn er. Want ja, je werkt al bij de omroep. En als je dan echt een plannetje hebt en de ambitie hebt, dan word je daar ook in gecoacht. Dus, maar het grote euvel zit vooral nog bij mij. Dat ik denk van ja, kan ik dat wel? En is het talent groot genoeg om zo'n show te kunnen dragen? Het is anders een itemje te maken bij Giel dan echt een programma van 2 uur te moeten presenteren. Toch ook weer een soort van twijfel wat er natuurlijk in zit. In de creatieve man natuurlijk. Twijfel is de enige vooruitgang. Jij belde Ernst Daniel Smit op. Live op radio, omdat jij buiten je komt. Waarom belde je Ernst Daniel Smit op? Nou ja, jij hebt me gevraagd om dit dan te doen. Wil je dan ook een stuk zingen? Nee, dat wil ik in principe niet, maar oké, laten we het dan toch maar doen. En toen heb ik Ernst Daniel Smit op de radio gebeld om wat tips te krijgen, ja. En wat zei Ernst tegen jou? Ja, hoe je dat met je techniek, met je buik en met je kaak en de klankkast is hij had allemaal moeilijke termen. En ja, hij zei vooral dat je het moet geloven wat je zingt. Ja. En toen zong jij een stukje en toen zei hij wel direct, ik geloof jou. Ja, terwijl het onderwerp toch redelijk ver van me af ligt. Ja. Waarom vind je het toch leuk om dit te doen? Liefde voor muziek? Liefde voor muziek. En ik vind het altijd top, en daarom probeer ik dan ook nu zo'n radioprogrammaatje te maken, om iets te doen wat je niet kan. Want dan, als het spannend wordt, vind ik het interessant. Maar nu heb ik ook alweer spijt dat ik het moet doen, dus ja. Wat ga je voor ons zingen? Ik ga zingen Gern hab ich die Frauen geküsst. Gern heb ik die vrouw gekust. Ja. Operette Paganini. Precies. Geïnspireerd op de vioolvirtuoos Niccolo Paganini. Ja. Nou, Maar ik heb daar wel een soort dialectbewerking van proberen te maken. ik ben heel erg benieuwd. Ik ook. Hij gaat het doen. Lex Uiting, Gern heb ik die vrouwen gekust. Hij wordt begeleid door Susanne Hardek aan de vleugel. Sophie Schreurs, klarinet en het strijktrio van de Philharmonie Zuid-Nederland. Dit was Lef voor deze week. Heel graag. Tot de volgende keer. Geer, kus ik de meetjes weer, altijd op zoek, nooit legaal plezier. Mijn leven vrouw, ik doe een berouw. Maar vandaag gon ik weer net te ver. Gij snapt toch, Geer, kus ik de meetjes weer. En ik denk ook dat nog hij dit heer. Ik ben de man, zo zonder plan. Maar vandaag gebeurt het mij toch weer. Begint
als kwatsen loopt uit de hand. En het weer fratsen op drievend zand. Het staat dan voor mij en ik vul zinnen om. En ik dans door op den dubbele boom. Ik in mijn tronen in vrije val. Vanmorgen vroeg door een dieper dal. Ik geef mij gevoel vol in mijn verstand. Toen weer ik laks van, dicht paks dan mijn hand. Gern hab ich die Frauen geküsst. Ich hab nie gefragt, ob es gestattet ist. Dachte mir, nimm sie dir, küss sie nur, da so sind sie.